Nee, dat is de Brega's niet meer. En dan is het sloes. Dan is het sloes. Dat wij door de konvooivaart van de schepen en de bootjes die eigenlijk naar de winterberging maar in de gediek. Dus dit is de laatste keer van een maand dat ze er naar trok kennen? Ja, dat klopt. Dus eens dat ze er troffelen, dan moet ze je nou ook leren lezen. Ja, dat moet nou wezen. Goedemorgen. Goedemorgen. Nou, we gaan naar huis. Nou, er komt nog één aan. Hoi. Heeft hij de wien opgehaald of zo? Nou, ze zijn er terug. Ze bent er terug. De boten komen er weer aan? De boten komen er weer aan. Ze liggen eigenlijk aan de wasje, we hebben er lang werk gehad om hier te komen. Helemaal goed. Jo bent eigenlijk Mr. Turfroute, hè? Oh, nee hoor. Nou, maar jo kent wel alle hoeken en gaten van de Turfroute, hè? In principe ken ik het al heel wel. We hebben nog het onderhoud. In het voorjaar, van de route open gaat, moet alles drecht worden. Zou bij jouw ijs altijd met de Turfroute wandelen? Nou, in de zomermaand. Ik ga naar een hele vakantie staan en die benut ik nou binnenkort. Waar ga je heen? Naar Thailand. Dus even wat oors is de Turfroute. Nou, ik denk daar wat van. Het is een mooi waar, 25 graden. De laatste bregen nog, hè? Op het omrijden. Ja. Dat is de laatste, hè? Oké, bedankt.